De bewoners van plantage Overtoom die hebben hedenochtend een petitie ingediend bij het commissariaat van Para. De gemoederen zijn ernstig verhit. Een plantagebestuur die is bezig, pardon, niet een plantagebestuur, maar een stichting. Stichting Lila van mevrouw Jolanda Purperhart, die is bezig de gronden daar te verkopen en dat zorgt voor kwaad bloed bij de bewoners van plantage Overtoom. Vandaar dat zij dan de hulp hebben ingeroepen van de DC. We voeren nu naar dit verslag en zoals ik het al zei, de gemoederen zijn ernstig verhit. De overheid zal hierin snel moeten ingrijpen. Ik denk dat het goed is dat de mensen om wie het gaan zelf komen en vertellen wat de noden zijn. Dat ze zelf kunnen aangeven wat hun niet bevalt in de ontwikkelingen nu. Maar het is ook belangrijk om aan te geven wat ze verwachten van de DC. Om te helpen om het probleem verder op te lossen. Dat brengt ons hier. En ik denk dat het goed is dat de mensen zelf hun zegje doen. Mij zult u weinig horen, alleen als het nodig is. Maar het is goed dat we hier zijn in ieder geval. Wij zijn niet van een groep die voor elk wisselwasje of bij elk wisselwasje naar de pers toestappen. En wij proberen intern binnenshuis onze dingen te bespreken. Maar als het zo is dat mensen denken van, ze zeggen niets, dus ze weten niet wat ze moeten zeggen, dan wordt zo dat hier aan het doen. En dat moment die door taki dat wordt soort van uwinsi. Zo winsi samus pesa. En dat wordt ook dit aliment. Plantagebestuur Overtoom Para. Geachte districtcommissaris mevrouw Joden. Wij bewoners en nazaten van plantage Overtoom groeten u met respectvolle districtgroeten en vragen uw aandacht voor het volgende. Het plantagebestuur Overtoom heeft onlangs vernomen dat de stichting Lilaf oproept tot een zogenaamde grondverdeling van plantage Overtoom. Wij bewoners en nazaten van plantage Overtoom zijn zeer verontwaardigd door deze oproep, omdat wij ervan zijn overtuigd dat een dergelijke handeling slechts is voorbehouden aan het plantagebestuur van Overtoom. Het is derhalve volstrekt onrechtmatig dat de stichting Lilaf zich het recht meent te moeten eigenen om een dergelijke handeling te plegen, die zoals eerder gezegd slechts het plantagebestuur van Overtoom toebehoort. Wat ons bewoners en nazaten van plantage Overtoom stoort en wat ons volstrekt onacceptabel is dat dit alles onder de dekmantel wordt gebracht van een te houden kerkdienst, die als startpunt zal gelden voor grondverdeling van plantage Overtoom. Want er is nimmer toestemming gevraagd aan de autoriteiten, het plantagebestuur Overtoom, voor het mogen houden van een dergelijke bijeenkomst in de plantage, liefst dicht bij de dorpskern. Wij bewoners en nazaten vinden dit volstrekt onacceptabel. Zoals wellicht bekend is, het plantagebestuur Overtoom, het hoogste gezag binnen de plantage, een traditie die sinds jaar en dag geldt. Niet alleen is dit bestuur een representatie van de verschillende berers, de erfgenamen van de plantage, maar ook het instituut dat samen met de bewoners ontwikkeling, groei van onze plantage inzet en begeleidt. Dit doet het plantagebestuur vanuit de overtuiging dat zij de nalatenschap van hun voorouders moeten koesteren en de grond niet à la dol moeten verkopen. Onder het mom van het brengen van ontwikkeling van de plantage. Wij zijn ervan overtuigd dat de stichting Lilaf en anderen met hun voornemens om zogenaamd ontwikkeling in de plantage te brengen, slechts hun eigen belangen wensen te behartigen en daarmee onze eigendommen willen teniet doen. Dit zullen wij absoluut niet toestaan. Geachte Daisy, geachte moeder van ons district, wij kloppen op uw deur. U doet voor ons open, want
doet u voor ons open, want u staat ons te woord. Wij vragen u om al datgene te plantagebestuur Overtoom, dat doen we, doen wat in uw vermogen is om een oplossing te brengen in dit conflict met de stichting Lilaf. Wij vragen u ook om geen toestemming te verlenen aan de stichting Lilaf om in of nabij de dorpskern van de plantage dat door ons bewoners en nazaten wordt onderhouden zonder toestemming van het plantagebestuur te betreden. Wij vertrouwen op uw eerlijke en oprechte benadering, want wat recht en waarheid maken vrij. Wij gaan over tot de orde van de dag. Overtoom 11 december 2020. Nazaten, strijden voor strijd, wie nos afreden. Strijden voor strijd, wie nos afreden. Kondre broko malam presidente. Koto broko, siripanya. Koto broko, siripanya. Koto broko, siripanya. Weg met stichting. Mag ik die officiële? Ik zal nu die officiële stuk overhandigen. Wij nemen dit in vertrouwen en hopen er heel gauw goed antwoord van u en de DC te mogen horen. Dank u wel. Goedemorgen, nazaten van Overtoom. Ik groet u van harte. Ik wil bijna ook niet zeggen welkom, maar voor alles zouden wij u toch willen welkom heten. Uw petitie is in ontvangst genomen en het zal wel worden doorgeleid naar de DC. Zo gauw er informatie is, horen jullie het wel. Alsjeblieft. Dat Lilaf de plantages niet kan verkopen, want ik ben al huiswaarts, maar ik volg voor mijn kinderen en mijn kleinkinderen. Dat ze een plaats moeten hebben waar ze kunnen blijven. So, mijn bar alles maar shoot odi, mijn bar DC was shoot odi ook toe leki per nasib ching fu abere fu Overtoom. Sabi mo chaka fesitaki in upper nasi, you up plantagebestuur, maar you aba cultuurbestuur toe. En a plantagebestuur e wakabaka a cultuurbestuur, sa abu cultuurbestuur jideng fu chago fu horoko nanga pen nanga papira jideng. Dat ook een beetje deze taki alsjeblieft je puna nga pis dat je want bigis ma botak daarom ik ook direct ba maar uno wan doen en soort dat want uno wan chadenen we kan chadenen dat kan doen voor si sorso maar we zijn allemaal lieve mensen daar dus ook een beetje bestuur op deze voor je puna nga pis dat je want no de echt hoe de werk bana zo moord u een pleeg dat je luister even if as mama doet dat nga uno da taking uno do mo takef sorry taki if adesso daarom mek ukona a huismoeder fuko je puno fu moord nog in de plaats want fu moord in de plaats is gewoon maar do no one dat da uko ja so want usap taki a respect de u aba plantage bestuur maar if usma de sano wayere a plantage bestuur ini so uno ben sapiu Fami snap ja so mi geboren getogen Overtoom en mi geboren in Overtoom. Mi nog geboren na wa atoso. Dape mi geboren. Na dim kom bigi mi si wan vrouw kon ja so tak ina stichting Lilaf anga de soort sandati. We bigi di si ko ye puangen dape no sasa no kono want sansa no mag kon. Dat be de mi hoort toe. En Overtoom no asmano sabasma. Overtoom no asmano sabasma. Asmano wa erten sma. Una sabasma. Meneer deze dan een collega van goedemorgen. Apparatie Overtoom. Nooit dan aan nooit op kon in de voorgrond. Overtoom schreef ik ben vorige DC. DC. Hoe heet het weer? Nee, geen uur. Demon. Deze op mijn kotteka Demon dede. Met taki. Toch? Amabo zet san you. En alla pernasi be set san jaso de ki de ya ne fo de shoot sopi de alla san de kisi jaso fu set tak apernasi te apernasi kon na
ADC apanasi musu ADC musu bahartek desma balang welu kutide dey luku uwau ka wala mana ya she mana she umang makomoro nu uyepu nga saka fasi wata sadis no kamoro ano kang one monkey na stop the show one monkey na stop the show one uno lop trobi wa uno usay mekup chi trobi fay podi tu de baka mano kang tak yo koyo sera padasi faf des badisip ching de na sata mino sa fa padasi bay nga shuib slaka nanga gogo sirbita sei liba wat apasi jaso no beda ba de sei liba na slafo presi aperasi na bakasi ya no jasa sei apasi na dapa de sei aliba de nanga boto de bekong that today ita holan it make it rot so dape that today they wa ko they wa share bebe jigu We moeten de DC bij deze van ons schuldig, omdat er zoveel verplichtingen zijn en ze moest elders zijn. Maar de noden van de mensen hebben we gehoord. Ik herhaal, zo gauw er informatie is, we gaan eraan werken. En dan horen jullie het zo gauw als er informatie is. Als resultaat probeer ik mijn best te doen om ze allemaal cool te houden. Ja. Dat we met Stichting Lilaf misschien aan tafel kunnen gaan zitten om te praten over de gang van zaken binnen de plantage. Ja? Er is een wettig bestuur. Mevrouw Purperaar moet zich houden aan de regels. Er is een bestuur, dus gewoon met het bestuur, plantagebestuur aan tafel gaan zitten. Oké, mensen, dat was het. Oké, ik dank jullie. Ik dank jullie allemaal voor je komst. Dat jullie hebben laten zien, want dat heb ik gevraagd op meerdere vergaderingen, mijn actietaki, alles aan doejeren, Seipsa, vanuit Stichting Lilaf Commit, aan bestuur voor Overtoom, taki weet ik hoe je ziet aarki, bestuur bent zin van papieren, galon toe, pe bestuur zoru nu taki sana undenki sana mening sai pesa. Dan doe ze na papieren galon toe uju informatie taki zo opesa, dat na bedoeling voor densma. Maar wat voor bedoeling? Unulik sulang kondrapching. Wat voor bedoeling nou? Dat deed ik a goedu sa den bigis ma fu libju abaka. No once man no prefuru tak o tekef gogo seri no se fakafel kweti. Dus mu beju nu taki unta ai uno seribi. En mi breedte vita kalas maja unda ai. Grantani. En Mina Stanley Goboro Bel Kensenhuis. Wayland Porna Paulina Street aftok nou Grand Chinja. Alexander Bel den Grand Chinja. Once ane gebeurt in Pornasi sang unuman forstang. En als aan zij gebeurt in Pornasi zou unuman forstaan dat we zoeken oplossing. No udoro tena DC. Fucha walu sukong ye punu nanga problem di say eko in Pornasi. Wan stekte opo lila. Wan vrouw Purperaar sa uno sap nooit uno besa ben rante frantera Holland. John poko inisa sarana sa wan teka Pornasi abra wan seri. So voor ouders liep Jonu, dat no kan. Voor wakanga dem chief mi Tamara, voor wakanga dem trasmap kin Tamara. De wan konde seri. Je me commence if you text my money, gides ma de money. Liep Pornasi Jonu. Want you ano Purperaar na false neecha. I take one answer and of you, they want consider Pornasi. If you denk voor sering, Lila Purperaar, if you denk voor sera Pornasi, kondro whip you. Anga sociota waka, ano uno seriu na, Yusref me beji you, lip Pornasi nanga rostu. Den trasma dino a forstan di e waka na you baka. U kies forstan, me ku forstan op u dribi lip afro. Want te
a whippy, do whip you too. Dat mi want taki. Lip up na sinanga rosto. Wan na lek fa ye waka uno sap you te krobas wat go trowe. Ino sap we trowe ye trobi den trawang. Ye trobi sa inom trobi. Mateo trobi lubu whippy no whip you. Di no sap pa whippik mopo. Dat we begi. Mi kom begi me kasana kankba. Dat no. Waba problem dis ba? Waba problem is wang. Waba problem is antal mandag ba nga astek ten disi. Bijna wat jaar ik bouw long en meka moeite disi. Dus alle densma de instanties aan doen den bijdrage voor je punu mek de je punu. Uno wana sansi omdat uno wan ouro chapu aksanga gong. Dat we suku hulp na adisi meka je punu. Want u kan draai anu, u kan nakofu, maar dat uno wani. Dat we beji PJP lefa kondre mek kondre je punu. Den bijosrof kondre mek de napu je punu. Want kofu kan nakima uno wan nakofu. No wan trawan no falak moro wan trawan. Me fam gwa anu. Wa anu ta bomberi wo bondru kawang. Dat den on frigiti. Dat bel, familie bel. We fetanga usrefi we nya usrefi mata kon bondru we bondru. Da no sap so na yo. Ene de. If un bondru kawang nakofu en uno wane so far dat me bega stekting nanga disi mek den du de woro ko mekanoko so far. Want un nakofe fago so far. Dat we begi. En we begi masaka do tu taki ala fasi want lek fa de ju wisning tak tamara te wan de no mere tak na u wiside mana de go siku den sani mina so me tak no mo Meneer, minat netak noti want pa ye taki uno anof ja. Bel na aandeel, nanga grond na aandeel, useri, matanga no, amoni so seru no man fene ete, fubai wan trapis presi futang. Des no adjes taki utro waka mawe waka des mabaka. Mata kondre def kring, den ka lukanko lukusuma, den bere sei kon kring. Noitu si wan stekti le laf kon kring kondre, noitu sete. Meneer nanga angri te miere mi megwe aso megwe sens mi omu benda libi aso me tek den gram chief mi aso we longwe na pernasi omdat mi lop mi pernasi daarom ik ei hat met dat hier taki familie bel seri maar of usera bung maar of uno seri den sayere adati uwa mebeji dati uwa mabif taki we tak krin tu u abi famiri nanga brada nefo say lon tu nanga sma tu sang uno sabi ef na domru den uno sabi fa domru den ka waf de kan vergit sani ma ya masan ses duwe grokon unu leki chiwang danga vrou tu fudu sani ma we beji kondre takte yo nyang mek mino sab samim taki ma we beji masana gada kusna banga unu faso di diskan koti meki afra usere fikan shitaki ano de bum beisa ide op made 60 mide sens mide mi krima per nasi mi tanda pe kostro in mili mi ci den so sandi sep saja des ma bay pay lip junu des mano seri uno seri la you want ko pa wala tirante frante dan wi wa kon seri o dede Mina nekse bole taki. En zit tak alasani. Mag ik even afsluiten? Namens de jongeren van Overtoom wil ik even dit nog meegeven. Mevrouw Lila zegt ze wil ontwikkeling. Laat ze tegemoet gaan naar hun en vertellen wat ze bedoelt met de ontwikkeling. Mensen worden hier bedreigd. Ouderen worden hier bedreigd. Ze worden helemaal op hun erf bedreigd dat ze gaan moeten verhuizen. Wel mevrouw Lila welke ontwikkeling? Dus ik wil bij deze vragen aan de desbetreffende instanties. Allemaal bij wie ze aanklopt. Laten ze dingen van beide kanten bekijken en informeren als ze werkelijk positief bezig is. Als ze werkelijk een doel heeft om Overtoom tot bloei te maken. Laten we daarvoor gaan. Als er werkelijk recht wordt gevierd in Suriname, dan vraag ik dat aan ze. Dank u wel. Dat wil zeggen, dit is onze burial. Dit is onze burial. Dit is onze burial. En dit is taki. Mina Marcelino. Weg met die dito. Asadisi. No mo sai no operatie. Uno sa fa operatie bai, fa pai. Dat idee I want te ke wa absentie.
laga di sis fo kapsa mek de nyameng ado kang wa perna sisang u seref comme meeting u comme meeting dang i wa consereng ado kang dang sep sanga de chief chin de nasa te de chiwang de tabaka Wat zou je verwachten voor deze Joden moest doen? am oplossing am make moeite junu fu asan no go na fire dat am suku fu du junu you want to educate ba make am make moeite junu we de kaser do make we ko and once and me want tegi once and me want tegi pro purpose if na afkati e pay last you money e pay afkati fu win you tori beti no doing suku bowa also figo tang no that's also you na also suku make you money fu bowa also tang pour dem frère musina buku sansa tang fu make also they one day wakai baka make the suku bowa so no go club you mouse ngai fi ma opodoro ji fi feno pretinya bow yo so mi ab mi egis roto me opom doro temi wani suku mo yo so pour dem frère musa yo so uno oferto meta ko ansani if Lantino mas snap no baka fi pono what take their weapons for no to take weapons that no take kanga gong of sani what take weapons what kanga weapons what wa beng if I want to kanga weapon what take weapon no want someone denk dat ze sterk staat utranga moreng we libe in een denki uno want fasting en uno fasting maar we denken toe ano tak uno mang maar omdat u sata gralanti de dat we libe in gralanti anu me gralanti no maar soort takade no pitch de wapens voor nu wat de wapen de En ananga gong usya karabe no agruwe uchadisi abo ai wa bay Well, me nooit lila jere misting. Altijd me def me rustig zeer passie. Papierwerk me no de. Maar is je de oorzaak voor me bigisma. Hou stop today.